belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers. De Extra schrijft vandaag over de commotie die is ontstaan naar aanleiding van een brief die 7 schoolbesturen naar Nederland hebben gestuurd. Daarin vragen ze onder meer de Nederlandse minister van Onderwijs om hulp bij het Curaçaose onderwijssysteem. Minister van Onderwijs van Curaçao, Citré van Heijdorn, zegt onaangenaam verrast te zijn door de brief. Maar de Extra meldt vandaag dat hij zelf in een brief in december aan de schoolbesturen heeft gestuurd dat er voor zover hem bekend zijn geen belemmeringen zijn die de schoolbesturen in de weg staat om middels doelbewuste strategie druk uit te oefenen op de Nederlandse politiek om deze te beïnvloeden om bijvoorbeeld subsidie of andere ondersteuning los te peuteren. Minister van Onderwijs van Curaçao, Citré van Heijdorn, heeft gisteren een brief gestuurd aan de 7 schoolbesturen. Daarin stelt hij onaangenaam verrast te zijn over de toon van de brief en de timing van de brief. Ook staan er volgens hem allerlei insinuaties in die hij niet begrijpt. Maar bovenal vindt hij het kwalijk dat de 7 schoolbesturen een brief hebben gestuurd naar de Nederlandse minister van Onderwijs om hulp te vragen, zonder dat er een afschrift naar hem is gestuurd. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama-nos centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Jabierne voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nang of patrão cita. Se você traz cita para Chasabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós, vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você come abo. De oud-minister van Onderwijs van Curaçao, Steven Kroes, zegt in een reactie aan de Extra bezorgdheid van de Curaçaose schoolbesturen volledig te begrijpen. In een brief aan de Nederlandse minister van Onderwijs zeggen de schoolbesturen dat digitalisering op Curaçao nauwelijks van de grond is gekomen. Kroes zegt dat hij zelf als minister ervoor heeft gezorgd dat internet op alle scholen beschikbaar is, maar de huidige regering is er volgens hem voor verantwoordelijk om te zorgen dat de leerlingen ook daadwerkelijk met het internet kunnen werken. En dat is tot nu toe niet gebeurd en de regering heeft ook niet aangegeven hoe ze dat willen aanpakken, aldus Kroes. Hoofd van de Economische Inspectie, Ronnie Cornelis, zegt vandaag in de Extra dat er sprake is van handel in vergunningen binnen de Curaçaose horeca. Op die manier proberen sommige horecagelegenheden op een creatieve manier het hoofd boven water te houden. Cornelis zegt dat hij begrip ervoor heeft dat mensen in deze moeilijke tijd creatief proberen te zijn, maar zodra er sprake is van illegale zaken zal de inspectie ingrijpen, aldus Cornelis. Het ministerie van Volksgezondheid laat weten dat in 2021 varkenspest werd geconstateerd in de Dominicaanse Republiek. Op Curaçao is die varkenspest al geconstateerd in salami uit de Dominicaanse Republiek. Die werd meegenomen door passagiers uit dat land. Jaarlijks worden normaal 900 kilo vleesproducten in beslag genomen op Hato van mensen die vanuit de Dominicaanse Republiek dat mee willen nemen naar Curaçao. Het ministerie van Volksgezondheid doet een beroep aan iedereen om geen vleesproducten mee te nemen als men uit Santo Domingo komt. Het Openbaar Ministerie heeft gisteren hoge straffen geëist voor een moordzaak die vorig jaar plaatsvond op 3 juli in de Kaya Berom. Tegen 2 mannen van 19 jaar is 2 keer 22 jaar gevangenisstraf geëist. De officier van Justitie benadrukt dat de gevangeniseis hoger is dan de leeftijd die de 2 mannen tot nu toe hebben. Maar volgens de officier van Justitie is er geen twijfel over het feit dat de 2 de daders zijn en dat ze verantwoordelijk zijn voor de dood van Trevor Welvaart op 3 juli vorig jaar.
gebeurt de laatste tijd vaker dat de automobilisten doorrijden als de politie hen een stopteken geeft. Gisteren gebeurde dat op de Schottegatweg Oost. Daarop zei de politie tegen een chauffeur dat hij moest stoppen omdat zijn autoruiten te donker getint waren. Daarop reed de man weg en zette de politie een achtervolging in. Opvallend was dat tijdens de achtervolging de man tijdens het rijden de politiewagens filmde. Uiteindelijk kon de chauffeur ingerekend worden. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.